Goeiedag mensen van Omroep Zeeuw-Vlaanderen. Hier zit ik in het priëntje van Roel Peters. Maar eigenlijk kunnen we beter zeggen de zwarte Roel. Want ons twee kennen ze van Steen, de Bokkenpolder, aan de witte Roel en de zwarte Roel. We zijn samen opgegroeid door op Steen. Roel die weer nou hier op de klink met een geweldige schone hof. En wij zijn bezig in Colombia, Barranquilla. De meeste mensen helpen om ook zoiets te doen. Via de vastenactie proberen we de mensen te leren om een tuintje iets te verbouwen. En misschien later nog iets te kunnen doen, niet alleen maar eten, maar misschien ook nog samen dieren en misschien nog een klein zorgskunde opzetten waar ze iets mee kunnen verdienen. Maar ja, we doen dat jaren, maar we hebben niet zoveel ervaring. En ten eerste, we hebben hulp nodig. We hebben hier heel veel hulp gekregen van de vastenactie. In deze streek, Zeeuw-Vlaanderen, kunnen we wel zeggen van oost naar west. Van de Kling hier, waar we nu zitten, hier bij Roel op de Kling, hè. Van de Kling tot in Breskes. En dat hebben we toch wel heel goed gedaan, want we zien hoe de mensen hier eigenlijk toch bezig zijn, samen bezig zijn. Parochies, verenigingen, scholen, iedereen doet mee. Geweldig. Om mensen ver over grenzen te helpen. En nu zijn we hier bij Roel en we hebben eens zien wat allemaal is aan de hoofd. Om misschien iets te kunnen leren van Roel. Dus de groeten, hier in het priëntje van de Kling, van witte Roel en zwarte Roel. En hier staan nog een paar klompen. Ja, misschien mensen die er nog zien, die kunnen misschien nog wel met een paar herinneren, want we hadden klompen mogen. Dat is zo triest. Op Steen. En ja, dat is ook weer een herinnering. Maar wat we nog gaan doen is eigenlijk zien wat Roel aan het doen is en nu willen we van leren. Roel, kun je misschien er eens iets over vertalen over wat ik hier allemaal in de hof heb? Ja, ik zei van thuis uit altijd, we hebben altijd een hof gehad, hè. Ja, ja. En van kleins af aan komen ze bij elkaar, is de raam om te horen mee. Een wijzer. Als je altijd Echt een wijzer. als dat raam slimmer was. En wij waren van jongs af aan altijd al de hof, hè, bij Peter Polder. En bij ons thuis. Ik denk dat we er wel een stukje kunnen laten zien. Ja, en ik kom ook nog even bij vertellen, want eigenlijk zag ik jaren aan dat Roel een keer naar Barranquilla komt. Om hem door te helpen. Maar wat zei Roel? Nee, ik kon niet verder dan dat ik de toren van de kerk kan zien. Ja. Dus hier is dat. Door is de toren van de kerk. Dus dan zijn we maar naar hier gekomen om hier eens te kunnen zien wat die ons allemaal kan leren. Kijk, ik geniet nog van die lekkere pierkjes hier in de Bjerrenbuum. Die is meer dan 100 jaar oud. En lekkere pierkjes, die kregen we dan van Roel en Maria. Kregen we die dan. En nog veel meer, want de jam bijvoorbeeld van de jaarbeest, die kregen we dan van Maria. De lekkere haakjes van de kikkers. Dus hier wordt van alles geproduceerd. En dan gaan we nog misschien een klein beetje zien, hè? Ja. Dan staan we hier in de hof van Roel. Hier op de Kling, onder de kerk. Te praten over een project dat we in Colombia hebben. In Colombia zit ik al 48 jaar. Proberen met de mensen een beetje een betere toekomst op te bouwen. En dat gaat wel. Veel arme mensen. Ook wel heel veel rijke mensen, maar ja, die zijn toch een beetje egoïstisch. Dus we moeten toch kijken of we samen vooruit kunnen komen. Maar nu zijn er in Colombia en ook in andere landen zijn er heel veel mensen uit Venezuela gekomen. Volgens de laatste informatie zitten er in Colombia op dit ogenblik 2.800.000 Venezolanen bijgekomen. En bij ons in Barranquilla zijn er op dit ogenblik 182.000. En die mensen moeten ook eten. Die mensen moeten ook gezondheidszorg hebben. Die moeten ook onderwijs hebben. Die moeten een huis hebben. Die moeten diensten van water, riolering, licht en zo. En dan wordt het wel een beetje moeilijk. Dus wij proberen vanuit de kerk toch een beetje de barmhartigheid van Jezus. Want als iemand lijdt, iemand afziet, dan moeten we toch iets doen. Kijk, we kunnen niet alleen maar praten en preken. We moeten ook kijken hoe kunnen we met de mensen iets doen. Waar we laten zien dat wij misschien ook, net als Jezus, en dat is heel belangrijk, de
vlees geworden barmhartigheid kunnen zijn. Dat is niet gemakkelijk in deze jaren. Maar alleen, we proberen het te doen. We hebben nog een project van 400 kinderen, die kregen dagelijks middagmaaltijd. Morgen. En de mensen altijd afhankelijk zijn van een ander. Eigenlijk altijd moeten krijgen en vragen en bidden. Dat is mensonterend. Dus we willen eigenlijk zeggen, proberen de mensen onafhankelijk te maken. Als jullie zijn begonnen met een project dat heet Meer Groen, Meer Leven. Dat zijn moestuintjes. Die willen we aanleggen, maar in eerste instantie leren aanleggen met die mensen uit Venezuela. Zo zijn we begonnen, maar ja, daar hebben we natuurlijk wat geld voor nodig. En dat hebben we niet, dat hebben we helemaal niet. Dus vorig jaar in de vastenactie eigenlijk begonnen hier in Zeeuw-Vlaanderen met een actie om ons te steunen. En dat is vorig jaar heel erg goed gegaan. We hebben heel veel geld bij elkaar kunnen krijgen, dankzij heel veel activiteiten in heel Zeeuw-Vlaanderen. Vanaf hier, de Klink tot Braske, zijn overal zijn de mensen bezig geweest. Dus na dit jaar gaan we verder, want het is een project van 3 jaar. Vorig jaar, dit jaar en volgend jaar ook nog. Maar alleen, ik krijg misschien wel een beetje geld bij elkaar. En we kunnen misschien wel leren, maar we hebben toch ervaring nodig. En daarom zo'n manier die nog voor Ruud Peter, want die weet wel hoe we moeten zaaien en planten. En daarom wil ik hem even Ruud het woord geven, dat die jongens een beetje zegt wat hij hier allemaal is en nog wat. Want ik heb al een keer gezien, we kregen bij ons thuis, kregen van Maria, kregen de Pjerkes, we kregen de Hekjes van de Kiekjes en nog veel meer. Bijvoorbeeld een lekkere tomatensoep, hier een lekkere tomatensoep van Maria. Maar dat is allemaal dingen waar Ruud voor gezorgd heeft hier in deze lof. Ruud vertelt hij, zo doen we dat nou allemaal. Ja, ik heb dat van thuis uit niet anders gezien. En bij ons grootouder, bij Peter Polder en Peter Nijkamp, die zaten ook altijd in Nof. Altijd, ja. Kijk, en hierachter. Hier, wat hier? Dat zijn de asperges, ja. In het begin leek die allemaal in de plastic. Maar ja, dan moest ik al opstaan om asperges te gaan eten. Oh. Ja. Sinds ik die plastic afgezworen heb, gaat dat wat geleden lekker, hè? Ja. Dus. En de Gulders zijn nu al begonnen, want het is nu 6 geloof ik of 7 april, hè? Dus hij had al asperges gegeten. Gisteren heb ik al asperges gegeten. En dit is dan eigenlijk ook van dat hij dan begint te groeien, dat van de asperge of dat wat, hè? Dat is veel. Dat moeten we dus weg doen. Dat moeten we ook leren. Nee, ja, ik dacht al. Ja. En ja, ze kregen misschien toch ook wel vanuit andere mensen een beetje hulp. En ook in Colombia hoor. En daarom is ook die steun is super belangrijk. Want die hebben in Colombia nou ook een maand geleden iemand toegesteld. Dat is een agronoom. Dus iemand dat er iets meer vanaf heeft. En die is nog bezig met de mensen. Want ja, ik ben een potter, ik heb misschien wel een beetje praten, maar ja, van tuinieren ken ik eigenlijk heel weinig. Hè. Dus we hebben nog iemand kunnen contracteren, dankzij de steun van de Vastenactie, die nou de mensen leren om hoe hebben ze doen. Want doorgekregen bijvoorbeeld aubergine, dat gaat er goed. Tomaten, dat gaat terug goed. Selder gaat terug goed. Buntjes gaat terug goed. En zo van dat dingen die hebben we door. En dan natuurlijk heel veel fruitbomen. Bijvoorbeeld de bananen, de maracuja, dat is een knol. Hè. Bijvoorbeeld de pataten, dat wil hier uit, dat gaat dan niet. En hier willen we dan even iets laten zien wat heel erg belangrijk is en we iets willen doen. Want wij zijn geen goden, wij doen geen wonderen. Dus ik kan eigenlijk een klein gebedje en dat willen we uren laten zien. Dat gebedje is eigenlijk zuur. God, hij die de wonderen doet, dat ben jij. Jij bent God, ik niet. Jij kunt de wonderen doen. Wij zijn degene die werken. En met ons werk proberen we de dingen te doen die u geschapen hebt. En daarom zien we hier hoe dat gaat gebeuren. Hoe Ruud dus werkt, die wacht niet af totdat ons leven hier allemaal maar laat groeien. Ruud die moet er nog gaan werken. En dat doet hij op een hele goede manier met heel veel ervaring. Ruud legt dus uit, hoe doe ik aan dat ik God een beetje helpt met zijn wonderen. Geef me jouw werk hier en met die zanden, hoe gaat dat, weet je eigenlijk? Ja, mijn stokburen wel vanuit is de druif van die oud. En dan heb ik die potjes, zet ik die potjes en dan geef ik die s'avonds wat water. En ja, eind van de week komen die, schieten die uit.
En dan kweek ik die eigenlijk al een beetje veel. Hè. En dit zijn? Voor stamslaboen, dat is voor kort. Hè. Ja. Dus, en dit stokbieren, dat zijn deze. Ja. Dus dat zien we nog wel, hè. We liever niet doen wat ze wonder, want die heeft allemaal geschoppen, maar we moeten wel werken, want anders komt er niks van. Rul dat hier niet doet, dan is hier alleen maar onkruid. Dus we moeten wel werken. Hè. Dat is eigenlijk over het algemeen dat niet alles wat we doen. Hè. Kunnen we wel vertrouwen op God, hè. Maar we moeten niet gaan zitten en zeggen, God doet het, maar wij moeten werken. En daarom is dat verschil dat we niet in Zuid-Vlaanderen mee bezig zijn. En hier het voorbeeld zien, hè. Het voorbeeld. Ik ben hier in de nacht bij Rul werken, maar je moet even werken, want soms misschien wel zwaar werk, denk ik. Hè. Worden daar nu beu of zo? Het is een goede ontspanning. Goede ontspanning. Ja. Mijn vader, die had de kunstbieren. Hè. Ja, dat weet ik zeker, ja. Moeilijk, dus ja. van een jaar of 3, 4, mijn vader die trok dan met de kapperrakers. En jij moest... Misschien had hij ook nog geholpen. Kan best wel zijn, want over zijn vader praten, zullen we het even zeggen, die spotten altijd met mij. Want die zeggen altijd, alleen manneke, je wil potter worden. Ja, groot correct, dan moet er ook niet meer werken. En als ik 80, ik ben de enige die nog werkt, geloof ik. En ik weet nog dat hij voor de eerste keer, of in het begin dat hij bij ons thuis in de ren kwam, dan was hij altijd school, dan de kiekers op zijn sokken pakten. Ja, zeker. Ja. Ik heb wel meer dingen meegemaakt hoor, in de Nof van Ulder, ja. Dus ik wil nog even toch wel zeggen dat ik heel dankbaar ben met die steun. En ik denk dat we toch wel goed bezig zijn, want dit project helpt toch een beetje om samen bezig te zijn. Maar niet alleen door. Oké, en dat heb ik gezien en dat heb ik heel veel goed gedaan. Zoveel mensen die aan bezig zijn en toch zomaar proberen iets te doen, dat is bindend en verbindend. En hopelijk door dit programma nou, van Omroep Zuid-Vlaanderen, dat er mensen nog gestoken worden om ons te blijven helpen. En misschien ook hier in de streek, want misschien is het ook zo, dat Rul, die van mijn leeftijd. Bijna 80 zijn we, hè? Ja, we willen toch niet dat dat verloren gaat. Dat natuurlijk hier de jongeren zeggen, in een schöne hof, dat is misschien wel erg interessant. Want hier hadden volgens mij, wat men vroeger ook altijd was, maar ja, dat zie je bijna niet meer, hè? Allerlei soorten besjes, zwarte besjes, witte besjes, roerbesjes, stekkelbesjes, geloof ik ook nog, hè? Maar hoe dat hier allemaal nog, dat is echt wel de moeite waard, hè? Dus ja, misschien later nog een opname maken. Dat je echt kunt zien, maar hier leren we dan van hoe dat dan eigenlijk moet gebeuren. Dus eigenlijk zijn ze hier ook aan het doen wat ons project een beetje samenvat. Meer groen, meer leven. Hier in Holland en ook in Colombia. En dat is wat we eigenlijk willen promoten. En we danken dan voor de hele vele steun die men van mensen hier in Zuid-Vlaanderen gekregen hebben en misschien nog zullen krijgen. Bedankt.